Oei. We zijn van Omroep Friesland, van Heer. Wat hing het er bij jou boven de bank? Over de bank. Een mooie schilderij. Maar we die misschien even zien? Jawel. Ik heb niet zoveel tijd hoor. Ik moet naar de chronoloog. Oh. Oh, wauw. Dat is de schilderij die is geschilderd door Rina Veld. En daar stelt het Huis van Bewaring voor, het Blokhuis Poort. Ja. Ja. Met de hobby's van mij en mijn vrouw. Die grote ster die staat voor ik ben radio-zendamateur. Ja. Grote antenne. En links de vuurtoren, want ze heeft jaren op Schiermonnikoog gewoond. En de Blokhuispoort is omdat hij 20 jaar in de gevangenis zat? Ik heb 40 jaar in het gevangeniswezen gewerkt. Oh, oké. Waarvan de laatste 26 jaar in het Huis van Bewaring Leeuwarden. Oké. In de beroemruchte Blokhuispoort. Ja. Ja. Daar heb ik wel die nog beleefd, of net? Ik heb heel veel ellende beleefd, ja. Ellende. Eerst al in Groningen, 3 opstanden en een gijzeling. En later in Leeuwarden ben ik thuis 2 keer belaagd door ex-gedetineerden, de ramen eruit enzovoort. Oh, echt? En toen woonde ik in de Willem Springerstraat. Oh. Dan zagen ze jou thuis op. Ja. En maar wie jou dan in Gnees dan... ben jou dan in gijzeld? Of, Ja, met nog een collega. Jemig. Met nog een collega. En dan zaten we gijzeld in de kerkzaal met ongeveer 33 gedetineerden. En de rest van de collega's op een cellenvleugel, die zaten ook achter de deur, want er zaten het hele cellengebouw in de handen. Nou ja, wij zijn weer uiteindelijk bevrijd door Korps Stichtwacht van het gevangeniswezen en door een peloton mee van de Rijkspolitie. Maar en wat vond je dan mooi aan het werk als bewaker? Het is een hele aparte wereld, hè? Ja. Een hele aparte wereld en je doet veel mensenkennis op. Ja, je werkt met heel veel vreemde figuren natuurlijk. En als je daar 1 keer in zit, ja, dan ga je ook zomaar niet weer veranderen. Nee. En, maar je zorgt dan altijd wat de mindere kant van de samenleving natuurlijk. Ja, zeker. Je moet je zo voorstellen, je werkt met de moeilijkste mensen uit de samenleving, uit de maatschappij. Ja. Ja, en ik heb dat nodig wel opgelopen. 2 keer gebroken neus. Hier een steekwond met een colafles. Dat soort dingen allemaal. Ja. Dat zou doen. Ja. Maar goed, ik wil je nog gaan aankleden. Want oh ja, je moest naar de podoloog. Je moet naar de podoloog. Ja. Oké, nou dank u wel. Anders kom ik te laat.